Kijk, waar hoor je dat? Gitaar en orgel. Kerkorgel, pijporgel. Dat is zo'n zeldzame bezetting, dat bestaat eigenlijk niet. Maar mijn jazzgitaar, dat is natuurlijk een beetje versterkt. Daar kun je een combinatie met kerkorgel maken. Nou, binnen dit project is het niet alleen de versterkte jazzgitaar, maar ook de fusiongitaar. Dus daar waar de jazzgitaar invloed heeft opgenomen van de rockmuziek. Met distortion en de frasering die erbij hoort. En 8 componisten hebben toegezegd voor deze bezetting te schrijven. Kerkorgel, pijporgel en jazzgitaar. Daar zitten ook componisten bij die rock kunnen spelen. Niet alleen van rockmuziek houden, maar ook kunnen spelen. Die graag jazzmuziek horen en het zelfs kunnen spelen. En die invloeden is in hun composities te horen.